Bij de bouw van een nieuwe school is de keuze van een architect zeer belangrijk. In dit dossier opteerde het GEO voor de procedure van de open oproep van de Vlaams bouwmeester. Dit is een wedstrijd waarbij 5 architecten met elkaar in competitie gaan. Dit dossier werd gewonnen door het architectenbureau McCreager Lavington uit Rotterdam. Het resultaat is een mooi en ingetogen schoolgebouw dat zich integreert in het landschap. De oude villa naast de school werd in zijn eer hersteld en krijgt weer volop de aandacht. Bij de aanvangsfase van dit project zijn de architecten langs geweest om te kijken welk type school is dat hier in deze plaats en dus welk soort schoolgebouw hebben ze hier nodig. En dus is de visie van de leefschool Leven is Leren wel meegenomen in de uitwerking van het concept. Waarbij sociale interactie, samenwerken met elkaar een heel belangrijk element is van het pedagogisch project. 1/8, inderdaad. We gaan eens tellen. Hè. Dit is al 1/8. We hebben ook zo een schuifdeur tussen het derde en het vierde. Dus als we project doen, dan werken we in leefgroepen. En als het derde en het vierde samen, dan schuiven we gewoon die deur open. En ja, dan kunnen we gewoon samen met 2 klassen werken aan iets. Dus dat is wel heel plezant. We laten even oefening 1 en 2. In de binnenruimtes hebben ze gezorgd voor een overgangen tussen ruimtes met een heel grote speelgang die de centrale circulatieruimte is en de verbindingsruimte tussen alle lokalen. Alle lokalen grenzen ook aan die gang en de gang is zodanig opgebouwd dat ze ook kan gebruikt worden als speel- en werkruimte voor andere activiteiten zoals een kringmoment of een groepswerk uitwerken of oefenen voor een optreden dat wordt voorbereid voor de ouders. Alle klassen zijn dan ook gericht naar de buitenzijde van het gebouw en hebben een onmiddellijke verbinding met de omgeving. Het terras bij de kleuters en de tuin bij de lagere school vormen eigenlijk een uitbreiding van het klaslokaal naar buiten toe. Bij de verhuis hebben we vastgesteld dat de kinderen op het ogenblik dat we verhuisd zijn in dit nieuwe gebouw er een heel grote rust is ontstaan, dat kinderen rustiger zijn zowel in de klaslokalen als in de gangen en dat de werking in de klas rustiger verliep. Wat ook een effect is dat we vooraf niet hadden ingeschat en heel aangenaam is uiteraard.